Jong Ajax speelde afgelopen zaterdag om 6:15 op de toekomst de wedstrijd in de Jupiler League tegen Achilles 29. Dat is de hekkensluiter van de Jupiler League. En na de reeks goede wedstrijden van Jong Ajax was het dus de verwachting dat dit wel even een makkie zou worden voor Jong Ajax. Maar dat bleek anders te lopen. Achilles 29, dat een degelijke wedstrijd speelde. Jong Ajax dat in een iets te laag tempo aan de wedstrijd begon althans. Hier wel met Becker, de eerste aanval van de wedstrijd. Becker met het schot en de redding van Nick Hengelman. De bal voorlangs. In Groesbeek, waar Achilles 29 vandaan komt, eindigde dit duel in een 2-1 overwinning voor de Groesbekers. Om eraan te geven dat het zeker geen walkover zou worden voor Jong Ajax. De tijden zijn wel een beetje veranderd natuurlijk voor de belofte, want ze winnen de laatste tijd heel erg veel. Staan bovenaan in de periode. En hier de eerste kans voor Achilles, voor Freek Tonen. Zijn schot over het doel van Mickey van der Hart. Kuipers. Andersen en Sana. De laatste weken dit duo in prima vorm en een mooie bal van Andersen. Maar pech voor hem. Mooie krul, maar dus de bal op de paal. Lobotka, Sana in de tweede helft van de wedstrijd. Sana wordt flink onder druk gezet en is de bal dan kwijt. En dan de uitbraak. De uitbraak, de voorzet en geen 1-0. De voorzet is goed van Bochhoven. Maar Hendricks verzuimt zijn ploeg op voorsprong te zetten en Jong Ajax dus op achterstand. Volgende aanval van Achilles. Freek Tonen met Becker. Een aanvaller achterin, dat gaat niet goed. Tonen met de voorzet en dan Hendricks en dan is het wel 1-0. Het zat er een beetje aan te komen. En de voorsprong dus voor de bezoekers. En dat lag zeker niet in de lijn der verwachtingen. Hier is Becker. Jong Ajax dat dus bovenaan in de periode staat. En een goede reeks kent. En hier met Meleg en de gelijkmaker. Meleg die veel scoort als nummer 9. En dat ook nu doet. Dejan Meleg met de gelijkmaker voor Jong Ajax. Dat was na pak een beet 70 minuten. Hier gaat de Kenny Tete. Ook hij in goede vorm de laatste weken. Tete. Andersen. Mooie actie. Technisch hoogbegaafd. Andersen. Mooie actie. En van richting veranderd. En is het 2-1. Toch de voorsprong voor Jong Ajax. Het knokt zich terug in de wedstrijd. En dat zegt veel over de vooruitgang die de belofte dit seizoen boeken. Waar het voor de winterstop veelvuldig misging, kunnen ze nu dus ook terugkomen in een wedstrijd. Mooi paasje van Sana op Andersen. Andersen legt af, Tete legt af en dan Sana. Dit was een prachtige goal geweest. Tobias Sana schiet de bal rakelings langs de paal. Andersen, wederom. Keskin. Technisch nog een uitstekende voetballer. Goeie paas. Becker. Becker, goed schot. Maar de redding van Hengelman. Geraldo Becker, die is sinds kort alleen nog maar voor de belofte uitkomt. De stap heeft gemaakt vanuit de A-junioren en dat doet hem goed. Keskin met een mooie krul nog en Hengelman. Stijlvolle redding, stijlvol schot van Sinan Keskin. Hier is hij weer, mooi paasje. Andersen. Keskin. Keskin, goed gedaan op karakter. Becker vanaf links in de slotfase van de wedstrijd. Mooi gedaan, mooi hakje van Keskin. Becker op de paal. Keskin dan nog. Beloont hij zichzelf met dat hakje en toch nog de goal? Nee, Achilles ruimt op. Wat een heerlijke voetballer is dat ook, Sinan Keskin. En zo valt er toch nog flink wat te genieten bij Jong Ajax. Al komt het in de slotminuut goed weg met deze prachtige omhaal van Job van Steen. De invaller van Achilles, de bal bovenop de lat, boven Mickey van der Hart. En daar is dan het eindsignaal en dus wint Jong Ajax ook van Achilles en behoudt het de koppositie in de periode.